Je kan alles aan iedereen uitleggen, maar als je het gevoel niet hebt, ja, dan zal het altijd wat minder blijven dan degenen die er voor geboren zijn. Ik steek Bella nog even een worteltje toe, want ze moet dadelijk aan de bak. Het ringrijseizoen is weer begonnen en vandaag start hij in Ritten. Ja, lekker hè? Nog eentje dan. Hoe gaat het? Ja, redelijk. Hij is braaf nou, dus vanmorgen niet zo. Ik zag iets inderdaad, hij was flink aan het bokken. Ja, hij stijgt de hele tijd. Maar nou gaat het goed dus. Waarom doet hij dat? Omdat hij het leuk vindt. Hij vindt het te leuk. En het is zijn eerste wedstrijd, dus... Puur enthousiasme. Ja, zeker, dat wel. Want zijn oren staan ervoor, hè, dus... Is die een beetje lastig? Nou, die van mij niet, maar ik denk dat die er niet zo blij mee is. Want hoe zie je dat dan? Nou, hij loopt een beetje moeilijk te kijken en een beetje zijn kont te draaien naar hem toe. Dus nou, daar ben ik niet zo blij mee. Nee. Moet je gelijk streng zijn. Ja. Wat voor karakter heeft ze? Lief, maar soms stout. Oh, uitzicht dat? Ja, soms de eigen wil, wat ze zelf wil. Maar dat neemt ze vaak van de baas over, hè? Ja. Ja, soms. Kwestie van goed opletten, anders heb je fouten. En nu leid ik u af. Klein beetje. Want wie staat er nu bovenaan? Edwin Dellenbeker, de voorzitter van de ringrijdersvereniging Ons Klaverblad in Vlissingen. De groene sjerp. Dat kan maar één ding betekenen. Ja, sta je bovenaan het klassement, hè? En nog geen één gemist. Op het moment nog geen één gemist, nee, dat klopt. Ja. Dus gaan we proberen vol te houden, hè? Ik ben op het moment de enige, dus ja, ik heb alles in eigen hand. Ja, weer raak. Weer raak. Hoeveelste raak? Ik weet niet, maar ik heb er tot nu toe eentje gemist. Dat gaat lekker. Ja, op de hoop dat ik nog kampioen kan worden, maar dat zit er denk ik niet in. Hoezo niet? Ja, er is nu nog iemand die alles heeft gestoken. En ik denk niet dat hij nog gaat missen. Nou, het is eigenlijk weer het begin van het seizoen voor ons. En eigenlijk is volgende week rijden we de ereklaswedstrijd in Grijpskerken. Dus eigenlijk zien we dit als gewoon een goede training. Dat we gewoon met veel vertrouwen en afreizen naar Grijpskerken, omdat we daar een mooi resultaat neer kunnen zetten. Toch leuk met dit mooie weer als je insteekt, dat je een ring steekt, dan moet je toch juichen en blij zijn. En hij is ook blij volgens mij. Ja, volgens mij ook hè. Een stukje mooi weer voor die paarden. Vanavond kan ze weer lekker in de wei, dus een dagje ringrijden moet geen probleem wezen. Waarom moet daar zo bij gegild worden? Ja, omdat we zo blij zijn. Als het eind van de middag gaan we eventjes tellen. En zijn er 4 of 5 rijders met 30 ringen, dan gaan ze kampen. En dan gaan we met de ring verkleinen. Deze is 38 mm, wordt 32 mm, 26, 20, 14 tot 10 mm. En dan komt uiteindelijk de winnaar eruit. En wat wint hij? Dat kan de beker zijn, de eerste beker. Dus En je wordt gejonast, begrijp ik. je wordt ook nog een Jonas, ja. Moet je daar blij mee zijn? De ene wel, de andere niet. Daar stond je zo lang voor. Ja. En op het laatste moment... Ja, laten schieten, hè? Stom, hè? Nog 2 ringen gemist op het laatste, dus ja. En de concurrentie heeft niet meer gemist. Dus ja, nu wordt het kampen met 2 van Ritten met 2 van Soeburg. Dus ik ben benieuwd. Het is toch nog een groene sjerp voor jou. Ja, nu nog wel, ja. Maar ik hoop dat ik het ga volhouden. Ja, zou leuk wezen. Kan nog kampioen worden dus. Ja, het kan nog, ja. De toon is gezet. Kijk, het kort zal het niet liggen. Nee, Lady, dat is heel jammer. Hey, een missen voor Sjaak. We raken er weer 1 kwijt. Ja! En die drinken we. Hey, hij pikt hem aan. We hebben een winnaar. Een applaus voor de winnaar van vandaag, Edwin Dellenbeker. Gefeliciteerd! Toch titel op eigen dorp
houden. Ja, precies. Hartstikke mooi. Mooie kamp, 14 mm gestoken, dus helemaal top. Ja. En dan straks gejonast worden. Gejonast worden. En jij toch ook? Hè? Daar heb ik het meeste zin in.